nimmer zo heel lang. Je hebt zelf gezegd, aftreden is voor mietjes. Dan gaan we nu laten zien of je echt een mietje bent. Kom hier bij mij op het show. Lang naar uit gekeken om beerkundig te werden. En er tegenop gekeken om af te treden. Ja, kom erbij jong. We gaan een beetje voorzichtig voor de denken. Die gaan. Zo hoort het. Maar beerkundig driver. Voordat het verlicht van die waardigheden gaan doen, wil ik toch eigenlijk nog heel even het woord geven. Want ik denk dat je toen nog wel een bedankwoordje hebt goed iedereen. En niet vergeten, als je klaar is met die dankwoordje, af te sluiten met die spreuken. Want heel veel dingen iedereen nog wel in de kreuren. Een spreuk, dat wil ik op ceremonie staan. Ik weet zeker dat je het goed vindt. Maar eerst wil ik een aantal mensen bedanken. Ten eerste Ben en Carla, voor de uitverkiezing tot beerkundig. Ja, Ben en Carla, bedankt hiervoor. Ik heb er erg van genoten. Ik wil ook. Hoeskwekker Prins en jeugdprins van vorig jaar, Job en Job. Ik heb genoten met u. Prins Bak is niet hier zin, ja zo te zien. Hij lijkt plat. Ja, schandalig. Ondergaat beer kunnen, dat kan niet aan. De Sterrenflikkers, die hebben vorig jaar een artiest geregeld. Ook een stormodel van hier, dat kan echt niet. Ja. De helft is berucht gestapt met de kwakkertel, dat kan ook wel niet. Altijd gaat met die kwakkertel, die hebben altijd man te weinig. Ja. Die oudjes van mij, dat die de kram altijd op hebben gegrepen met vorig jaar met de carnaval. En bij deze dan stuur ik me die spreuk af, of ja, dan stuur ik af met die spreuk. Met een paar vingers in het doen zet ik aan ze vastgelopen na de proem. Met een paar vingers in het doen zet ik aan ze vastgelopen na de proem. Met een paar vingers in het doen. Bekoel! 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 Het blieft leuk, het blieft leuk. Maar voordat we gaan doen, willen we namens het Kasteleins echtpaar Ben en Carla, die zich ook natuurlijk hartelijk willen bedanken. Doe misschien haar nog meer moest bedanken dan die dich, want die druim is aan vervulling gegaan. Maar zie willen dich door middel van een klein beerpakketje bedanken voor vorig jaar, dat is zo'n beerkundig best geweest. Ik wil weg. Hier is aan driver, diep verdiend. Een lekker beerpakketje. En dan wil ik nu eigenlijk vragen aan Prins Chris met zijn 2 adjudanten om naar voren te komen. Want het is de taak om de beerkunning langzaam aan uit te gaan doen. En dan wil ik beginnen met zijn ja, kroon. Laten we dat doen. Ja, zeker, super. Nu dat ding moest er net nog bij op zijn gezoepen. Die medailles. Ja, joh, zijn er een paar bij wat er nu ook om hè. Niet allemaal trouwens. Maar goed, ja, die had er doorheen gemaakt. Met dat je springen. Dat is allemaal 10 trekken. Ik gun nog even 10 te drijven hier met. Ja. Kijk eens aan. De medailles die van zichzelf zijn, die mogen ze nog omhaaien. En dan het allerlaatste. Die koningsmantel, die beerkoningsmantel, wil ik aan Prins Chris de Eerste vragen om hem goed te doen. Nee, alles voor omgekocht. Dit is over opties te jagen. Oh, wel goeie ze. Goeie opties. Ja, zo. Helemaal niet. Ja, wel normaal denk ik, hè? Ja. Hallo, misschien wat is dat? Ja. Ken meer misgaan. Ken meer misgaan. We hebben ook weg. Hoe kan je dat? Ja, behalve Fenix natuurlijk. Dat is ziek. Dat is krank. Dat is wel heel stil is dat. Ik zie er helemaal niet meer op zo, maar ik ken gisteren een paar biertjes gehad, vandaag gaat op die griep. Ik ken nou ergens een zeer. Dat is gewoon een groot verdiend. Moeder zo. Een vermoeden? Ja, ik denk hij niet.
Nee, dat denk ik dan dat de krank is. Ja. Oh, dat wist ik gisteren. En die drie, ja, dat kunnen ze alle drie wel even. Doe maar eens even serieus. Ja, Ik kan het ook weer. Maar dit is echt nog wel angst man, dit is te politiek correct. Stel je voor, haal je de vlieger, jongens. Ja, dat kan ik wel zeggen. En dan? Nou, ik denk ze hebben hem speciaal in laten vliegen, denk ik. Ja. Ik denk dat is zo een budget voor dit een beetje Euroshots. Ik ben bang dat toen van mij niet al te veel geleden heb. Ja. Dat zien we dadelijk wel even liggen, dat is toen als je boven steeds. Dan denk ik zo. Het zou me niet verbazen als er boven steekt eigenlijk. Nee, dat kan niet. 3 voor 2. En aan de andere kant, die zat naar Leon. Ja, dat is ook niet veel. Dat zou me ook niet verbazen. Heel heerlijk. Jarenlang wel op je rol heen. Ja, maar alleen op een boet en daar. Ik ken dat Oh wel. ja. Zou dat wel kennen? Waarom meer? Regie wel. Ja, maar de Nee, dat wordt niet al. Ja, nee, dat is Ja, dat heeft 70% van die kutregels. Dat is ook meer in de deur. Hij hoort je niet. Al die kutregels van Oké, wat deze keer dan? Maar die werden aangepast, heb ik begrepen. Moet wel eens Wie de kwekkerd, hè? Wie de kwekkert, hè? Ja, ja. Oh, Dat dat was helemaal niet te worden, heb ik Dan werd ze meer als ik. Ik was wel op de boeken komen. Dan werd ze meer als ik. Inside info. Toen moest ze wel uit de boek opkomen, maar hoeft ze niet. Ja, Dat was helemaal niet te worden. dan ben ik nog steeds gedisqualificeerd. Ik ben ooit op dit punt. Het is toch nog steeds. Je hebt dat ook anders. Ja. Nou, wel heel lang. Dus dat is echt wel. Dat is echt wel. Geef het al niet, nee, ik moest lachen. Ik weet het niet. Stil op de stal. Ja. Oh, je hebt ze de naam door. Kun je ze nu nog omkopen? Niet heel subtiel, hè? Wie? Ik weet niet wat erop staat. Ja, ik wel. Moet ik het nooit hebben? Ja, meer daar kan je ook. Dat was de bestelling, 6 grote, een half om. Toch? Weet je dat niet meer? Zit het toch op of niet? Ja. Ja, dat denk ik. Maar ik steeds erop, ik heb nog steeds Ja, niet nee, pen. dat Ik is lees wel- het Ik kan het niet goed zien, maar ik was. Nee. Ik ken het niet. Hier is aan, wem is dat? Zit ze daar? Ja, dan moet ik het wel zien. Je zit hè? Is het genoeg de muts aan, hoor ik? Ik ga maar ook zo graag horen. Dat doe ik goed. Leon, dankjewel. Leon, dankjewel. Nee, plezier. Hoe soort joh. Dankjewel. Dankjewel. Ik zit dat erom te zetten. Dat had ze donderdag moeten doen. Ja, dat wordt het niet. Hallo. Ja, kun je met de lange even. Ja, dus. Niet voor ceremonieel aankleden. Ja, heb ze een papiertjes alleen. Oh, dat is ook klaar. Dat is Kijk ze nu hetzelfde aan als wat Jeffrey zich net in het hoedje dan. Nee. Wat kon je man? Had je dan? Ja, had je dan een van de 6 had je dan. Zo meneer. Een van de 6 had je dan. Ja. Zorg dat je nog een keer hebt dan man. Dat hebben we voor de kantje dan. Oh ja, dan moeten we staan daar. Hier is aan, het begint langs. Ja, maar daar is het ongeveer. Het begint ergens op te lieken. Ja, doe het, zo dit veel. Met z'n nog gewoon nog aan. Nee, ik weet het niet meer. Nee meer. Dat is alleen maar niet meer. Dat zwerm zak man, hè. Oh, ja, kapot in. Kids. Wie nu? Dit zie je letterlijk. Dat is groen, dat zie je ook wel aan. Kijk eens aan. Allereerst, alvast natuurlijk van harte profiel. Stel ik eens even voor. Goed, ik ben Leon. Bijna 50, dit jaar weer 50. Ik woon niet op de Boekel, dus ik ben een van de eerste niet uit Boekel komende beerkoningen. Maar mijn hele leven ben ik toch wel op de Boekel. Al 41 jaar ben ik hier bij de voetbalclub. Heel veel, ik heb alles gedaan bij de voetbalclub. Penningmeester, voorzitter, alles wat ze de kind maar bedenken. Dus eigenlijk speelt mijn hele leven hier op de Boekel af. Getrouwd met een vrouw uit Boekel, Thea. En ik heb 2 kinderen, Raoul en Veronique. Ze zijn allebei in de zaal. Veronique is vandaag jarig, 21 jaar. Dus dat gaan we vandaag ook speciaal vieren. Ik werk in Helmond, helaas, bij die Brabanders die menen dat ze carnaval kunnen vieren. Kennen ze echt niet. En toch wordt het een hele zware avond gisteren in Helmond. Dus, maar we gaan er hier vandaag een heel schoon feestje van maken. Oké, ja, dat is zeker ziek. Maar we kennen dich ook ergens van. En volgens mij is dat, gaan we dan terug naar 2015. Als boerenbroedspaar? Ja, klopt. In 2015 was ik broedegom.
Bij de boerenbroedspaar samen met Kim, mijn broed, heb ik toen de vastelovend voorgegangen als boerenbroedspaar. Daar ben ik nog steeds bij, daar ben ik bode bij. Dus elke broelof die wat er nou komt, die spreek ik, die doe ik in elkaar spreken. Dus de zwaar vastelovend kind me ook. En in 2011, de jongen wat net ook binnen wordt, Prins Alex, dat wordt prins. Word ik een van zijn 2 adjudanten, dus ook in de vastelovens ben ik geen onbekende. Oké, dat is zeker mooi. En ja, dan heb ik ook nog een vraag. Hoe staat het eigenlijk momenteel met de zenuwen? Ja, de zenuwen. Daar was ik veel wel met. Ik weet het sinds een weekje of 3. En hoe ik me de grootste zorgen over maak, zijn toch die halve liters. Ik drink geen glaasje bier, maar toch liever gewoon een piepje. En dat is ook mijn spreuk. Doe het me gewoon een piepje. Dat vind ik lekker. Als beerkoning zal ik tegen in ieder geval de eerste halve liter moeten drinken. Maar daarna ga ik gewoon over op een piepje. Oké, dan wens ik u een hele schone vastelovend toe. Veel plezier. Dankjewel, gaat zeker lukken. We maken er een schone vastelovend. Stel je nu met de zenuwen? Nee, ik ga nog heel goed. Nee. Misschien een beetje ervaring, weet je het? Denk je dat? Ja. Even wachten, maar ik hier goed staan, hè. Anders zit het niet. Dat is de andere kant mee. Ja. Nee, ik denk het niet. Zo dat? Ja, gewoon, dat schiet de deur af. En kom maar gewoon achter ons aan. Daar kan ik nu naar binnen. Ja, Marcel. Ik? Dat ik eerst nog aan. Kijk wat er over mij zit. Hij is de allereerste beerkoning. Niet op de boek. Heel graag de beerkoning Leij! Super! Wat een binnenkomst! Beerkoning Leij, geef hem een heel groot applaus! Hier staat er dan in. Een geweldige avond geeft u tegemoet. En dan moet ik heel even door naar de bar kijken. Want ja, als het goed is, staat er een eerste klaar. Kijk eens, daar komt de kastelein. Ben, daar beet ik hem aan. Ja papa, hey! Ja papa, ja papa, ja papa, hey! Ja papa, ja papa, ja papa, hey! En gaat er in ene keer. Dat is nu de brood. Dan moet je met. Ja. Mooi. En dan halen we. Ook dat is goed. De rest moet dadelijk. Ja, de rest moet dadelijk. Ik wil heel graag een woord geven aan Beerkoning Leij, want dat zal nog wel gaan te vertellen hebben nu, denk ik. Het woord is aan Beerkoning Leij, alsjeblieft. Ja, dank u zo. En het ruim is goed gekomen, hè? Want hier in de boeken is het altijd heel moeilijk als hij niet woont. En toch gaan we een keer zo'n prominente plaats om samen met Chris deze echte vastelovend de komende dagen te openen.
Ik ben er heel trots over en ook dat ik trots op de rijp mogen opvolgen. De jas zit waar het ruimer als bij mij dan bij hem, maar uiteindelijk past er wel. Wil ze meer hebben? Nee, voor het jaar is het jubileum, ik kan ze weer doen. Nee, ik wil een schone eer om met u hier voorganger te zijn van deze avond. En in de optocht in dit pakje te mogen rondlopen. Het ziet er goed dat het terug werd. En dan denk ik dat we hier morgen en vanavond een hele schone vastelavond gaan vieren. En die van zwaar met het vuur doen, hè, want daar kom ik ook af en toe. Maar ik ben trots dat ik op Deurpoeg heel veel verdoen. Dat ik hier een voorganger als beerkoning 2019 moest doen. Als steende beerkoning. En die halve liters, daar ben ik niet van. En daarom is mijn spreuk. En ik moet volgende week weer werken, dus het is gaat netter als hij van drijver. Doe mij maar gewoon een piepje. Dankjewel, shoot-on! Super, ik zou zeggen, DJ Gaasloop! Sensation Violence Anthem! Mannen met de vambus! Los met de stolwolkers! Kleine bandjes! Oh, dat wordt weer een zooi! En wat met nou? Welkom in de feesttent, doe maar lekker af! Het is jammer om de zon, maar de bak daar gaat eraf! Zakken, buiken, steken, de hut gaat uit zijn bol! Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt gerold! Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt gerold! Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt gerold! Naar links! Naar rechts! Nog een keer! Naar links! Naar rechts! Zo zijn we niet getrouwd. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt verbouwd. We zijn er allemaal van links naar rechts, de tent die wordt verbouwd. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt verbouwd. Naar links. Oh ja, naar rechts. Noem me, tuurlijk gaat er goed op. Naar rechts. En nog een keer naar rechts. Nog gewoon een tuintje sneller of niet?